Het Udeeldepot is de kamer op initiatief van Geert van der Woude. Hij weet wat het is om financieel aan de grond te zitten. Van der Woude is kweker. De opbrengsten van zijn bedrijf voelen door de crisis de laatste periode flink aan. Wij zakten ook helemaal voort in het dal. Maar wij hebben gelukkig mensen om ons heen die ons helpen. Soms met eten. Mensen die mij alle weken gewoon met vlees onderdoor kwamen. Mensen die mij geld onderdoor kwamen. Die kring van mensen, dat had u sabot geholpen. Waardoor wij in staat waren om er weer uit te klimmen. En toen wij daar wat langer over nadachten, toen dachten we het zou nog mooi was dat wij op uw beurt, wat wij meemaken, ik uitdelen met om mensen om ons heen. Nevens de oprichters binnen er een soort mensen die netjes in alle sociale regeljouwing tussen wal en skip vallen. Dus is er een soort verlet voor initiatieven, liek als die dan wordt. Voedselbanken had zelfs al te min aan voedsel. En als de dag naar voedsel uitgaat, en dat is het belangrijkste van mensen, dan is het eigenlijk vanzelfsprekend dat bijvoorbeeld dat de koelkast steken is of iets anders, dat mensen dat ook net meer vervangen kennen. En dat daar gewoon je centen voor binnen. Het Udeeldepot is de benaming voor mensen in de gemeente Danten-Mediel. Maar de stichting hoopt dat het initiatief nou ook in andere gemeenten van de groen komt. Als er ergens oors in Friesland een werkgroep is die zich daarvoor inzetten wil en die zegt van nou, we willen weten hoe die hem daardoor of we willen zelfs onder hem namen gewoon meevaren, dan staan we daar hier voor en dan zullen we daar zeker een gesprek mee jongen in. Want het is net alleen voor Dan Bart, net alleen voor ons. Ik denk dat we dit gewoon breed dwaaien in heel Friesland. Hajo, ik wat gewoord hoor. Zorg op de website van de stichting www.friesland58.nl.